Het is dat het zo'n belachelijk idee is, hè? Maar je bent toch geneigd om gewoon keihard, keihard in de lach te schieten. Maar ja, ik heb het toch maar niet gedaan. Karien van Gennep. Vrienden, wij kennen haar natuurlijk niet. We hebben er nooit van haar gehoord. Wie is in godsnaam een of ander tutje hola van het CDA? Die is dan minister van Sociale Zaken. En ze denken daar in het kabinet, nou weet je, nou we toch aan het schutteren zijn, laten we nog even doorschutteren, laten we nog even doorkrukken. En dat asielbeleid, nou, dat is één grote puinhoop, dan het stikstof, één grote puinhoop, en daar is onze Karien van Gennep. Deze tutje hola, die daar bij de hockey staat, bij de dochters en zo, ook de totaal geen idee hoe de wereld in elkaar zit. En die denkt dan bij zichzelf, nou, dan kom ik met een goed idee. Nou, weet je wat we doen? We hebben een beetje een probleem, personeelsprobleem in Nederland. En weet je wat we gaan doen? Dat lossen we op door de criminele jeugd. Daar hebben we het over, ja. En met hele grote C, crimineel, uit de voorsteden van Parijs. Bijgenaamd de banlieus, die laten we naar Nederland komen. Nou, mensen, hoeveel gekker moet het nou nog worden in Nederland? Hoe ver zijn we de weg kwijt daar in Nederland? Want dat hebben we hier aan de hand, vrienden. Omdat ene, tutje hola, tutje ha, die gaat dan eventjes met zo'n waanzinnig idee komen. Die Fransen, die zitten zo. Die denken, jongen. Wat een mazzel. Die willen zelf het leger inzetten daar. In die voorsteden. Dat is daar zo'n puinhoop. Dat is alleen maar jatten, stelen, vermoorden. Noem het allemaal maar op. Niet meer in de hand te houden. En zij zegt, die van Gennep, ja, laat die maar komen. Want die krijgen we wel weer op het rechte pad. Nou, hoe naïef en dom en volkomen geschift wil je zijn? En dat is dan de regering van Nederland. Ach, vrienden. Ach, natuurlijk. Dat hele plan gaat natuurlijk niet door. Natuurlijk gaat dat niet door. Hoezo? Ga je die criminelen daar in die voorsteden, die jongens, die zitten te wachten op een baantje in de horeca of een beetje tomaten plukken in een kas. Ja, dag. Die zijn knettergek. Die vullen hun zakken gewoon met lekker crimineeltjes zijn. Die komen toch niet naar Nederland. En trouwens, als ze hier dan zijn, dan heb je één grote klerenzooi, haal je gewoon maar binnen. Het is toch geen Sinterklaas? Het is toch niet, kom maar binnen met je knecht iedereen. Wat is dit voor een beleid?